Ik keek vanmorgen op mijn computer om 8:30 en er stond een mailtje dat mijn schip afgebrand was. Door iemand die het schip wel eens afhuurt. En die gaf ook aan dat er een filmpje te zien was op Flakkee Nieuws. En daar heb ik naar gekeken. Dat was wel even flink schrikken, ja. Even naar de lucht happen. Waarschijnlijk is de brand ontstaan door kortsluiting. De schade aan het schip is groot. Er is waterschade en er is brandschade in de kombuis en de kantine. Dat is hier dit bovenste gedeelte. En de stuurhut is weg. En zoals je ziet, de navigatieapparatuur zoals de radar is verloren gegaan. De Sirius kent een lange geschiedenis. Het schip overleefde ook al eerder een brand. Dat gebeurde nadat het vaartuig tijdens de Tweede Wereldoorlog was gevorderd door de Duitse bezetter om te dienen als duikschip. Van Aardwijk gebruikt het schip voornamelijk voor de pleziervaart. Sportvissen, makreelvissen. En er worden zeehondentochten en vogeltochten, bruinvissen. Oefeningen met de zeehavenpolitie en met de ME als doelschip. Wat betekent deze brand voor u als ondernemer dan? Daar moet ik ook even over nadenken. Ik heb vandaag nog te eten.